Donderdag vond op de militaire begraafplaats in Brunsum een bijzondere herdenking plaats. De gemeente benoemde de 328 gesneuvelde militairen die daar hun laatste rustplaats hebben gevonden tot ereburger. These terrible tragedies happened 75 years ago. Yet we have not forgotten. These men have not been forgotten. And this is why we stand here today. We stand here today to bestow honorary citizenship on these men of the town of Brunsum. Naast de kransleggingen door onder meer gouverneur Theo Bovens en de Engelse ambassadeur werden de namen van de gesneuvelden opgenoemd door een aantal scholieren van de internationale school. Leonard Raymond Allison, age 21. Ernest Edward Allman, age 24. John Patrick Allam, age 20.